Ik heb ze vanmorgen een beetje opgebonden. En dan vanaf 1 uur of 9 is het mooi om dan te kruisen. Het is nu prachtig weer. Maar dat prachtig, dat geldt niet voor die generateurs. Want we hebben liever 20 graden dan 30 graden. Want als het zo warm is, dan vallen daar vaak heel veel bloemen vallen af. Ik heb hier en daar ook de knollen eronder weggehaald. En het begon er hier en daar aardig op te lijken. Daar ben ik wel wat laat mee. Kan je ook zien wat voor verschil dat er zit. Die is meteen al rood. En die begint veel lichter. Ik schrijf eerst op een lijstje welke bloemen dat er open gaan waar ik mee kan gaan kruisen. Ik probeer te beginnen met kruisen voordat het stuifmeel rijp is. Er zijn heel veel kwekers die halen de meeldraden weg. Maar dat doe ik niet, dat is mij te veel gepruts. En ik heb het idee dat de celbestuiving wel meevalt. Als ik een bloemtros niet gebruik, is het toch zelden dat er bessen aankomen. Meestal vallen bloemetjes gewoon af als ze uitgebloeid zijn. Dus dat bespaart een hele hoop tijd. Vervolgens ga ik met mijn lijstje naar mijn schema toe. En dan ga ik wat combinaties opzoeken die ik graag wil maken. En dan ga ik kaartjes schrijven. En ik vul het in mijn schema. Dan pak ik een paar meeldraden van een bloem die ik ook als moeder gebruik. Een stuk of 6 bloemen vind ik wel genoeg. Dan knijp ik de rest eraf. Ik gebruik hiervoor een melkopschuimer. Die heb ik afgeknipt. Voor een paar euro bij de Blokker. En mocht je nou bij de IKEA wezen, dan kost die €1. Ik kan een hele bloem pakken om het stuifmeel eruit te halen. Maar vaak pak ik ook gewoon een paar meeldraden van een bloem die ik ook gebruik als moeder. Als de bloemsteeltjes een beetje gaan knikken, dat is een goed teken. Dan komen de besjes aan. Hier hangen al een paar bessen. Liefst heb ik er natuurlijk een paar meer. Maar als er 100 tot 200 zaden in een bes zitten, is dat ook prima. Nu heb ik hier het hele gele materiaal. Er zit natuurlijk allemaal vreemd spul in gekruist. Dan komt er toch een van de barrière in. Dat is erg moeilijk om daar bes aan te krijgen. Bijna alles valt af. Maar dan soms lukt het toch om er een besje aan te krijgen. Maar nu is het nog vraag, zit er ook zaad in? Dan heb ik hier nog een diploïde staan.
Die moet dus ongereduceerde gemeten hebben. Wil dat lukken? Nou, tot nu toe is alles er al afgevallen. Vorig jaar had ik dan uiteindelijk wel bessen. Maar er zat een 0 zaden in. Dat is een hele uitdaging. Bedankt voor het kijken.